Ten eerste wil ik aangeven dat we heel verdrietig zijn en we hebben van het seizoen denk ik het slechtste voetbal laten zien tot nu toe. Er valt eigenlijk heel weinig te zeggen wat op voetbalgebied. We moeten het gaan evalueren en we moeten ons nu gaan focussen op de volgende wedstrijd tegen Siwa Sport. Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Ee, hocam genelde Ceko ve Tadis sahadayken onların penaltı kullanmasına alışkınız. Bugün e, penaltıyı Ennesri attı. Kulübeden verilen bir karar mıydı yoksa oyuncular kendi aralarında mı bir karar aldı? Yani e, Müsabakadan önce penaltı atacak oyuncular belirleniyor. Hatta bir iki üç seçenek olabiliyor. E, ama o an oyun içinde kendini iyi hisseden, e, belki kullanma... Hmm. E, Oan Pullamma e, e, evet, tamam. is de Olam Bioenju. Kinder leren de constructie van de penalty. Colonel Bioenju. Oan de boeders. Normaal is het zo dat Tsjekko of Tadic de penalty's nemen. Maar dit keer heeft Ennassiri de penalty genomen. Is dat iets wat jullie uh, als technische staf hebben besloten? Of hebben de spelers dat onderling afgestemd? Uh, uh, dat wordt gewoon uh, van tevoren al uh, bekendgemaakt, van tevoren afgestemd. En er zijn altijd een aantal opties. En uh, de spelers kunnen dat ook op het veld samen afspreken. Degene die zich goed genoeg voelt, die kan hem nemen. En ook en de serie zat tussen deze opties van tevoren. Laatste vraag. Hocam, geçmiş olsun öncelikle. E, ligde 10 maçın altısında gol yemeyen bir Fenerbahçe var ama Avrupa'da 8. maç, 8 maçta da kalesinde gol gördü Fenerbahçe. Bu durum nasıl açıklanabilir? Avrupa takımlarıyla Türk takımları arasındaki tempo farkı mı yoksa takımın Avrupa maçlarına konsantre olmasında bir sıkıntım var? Teşekkür ederim. Ya ben tam tersini düşünüyorum. Hani gol yeme açısından değil, konsantrasyon açısından belki Avrupa maçları daha da yüksek konsantrasyonla geçiyor. Ee, bu akşam farklı değerlendirmek gerekebilir. Ee, onu değerlendirmesinde dönerek ekip olarak yapacağız zaten. We hebben tot nu toe een fenairbadje gezien in de Turkse League die weinig tegengoals heeft geïncasseerd. en bij de Europa League vandaag dus wel. Uh, waarin zien jullie het verschil tussen Europa League en de Turkse League? Is dit daar een probleem? Uh, en de coach geeft aan. Ik zie eigenlijk het tegenovergestelde. Het heeft alles te maken met concentratie en ik denk dat in de Europa League je een hogere concentratie juist moet laten zien. Maar we gaan het evalueren. Ja, ik snap.